Door een zakelijk conflict tussen Los en Heerskop mocht Delmer Los net meer zielen op het scootje de Grutte Pier. Delmer Los en zijn broer Jelle waren in 2010 kampioen en binnen nou ook weer bij de koonshavers. Maar ja, zonder scootje kun je net varen. Zeker Heerskop zei dat hij met een bijzondere constructie de Lost Boys toch nog de koonsjaan wil mee te dwaan. Het is mij onmogelijk om dat schip rechtstreeks naar de gebroeders Los te dwaan. Dat is de reden en de achtergrond. Vervolgens heeft zij proberen en dispensatie te krijgen en om een oorschip in deelnemen te kennen. En helaas is dat dus net slagen. Dus zij kunnen alleen nog maar deelnemen met de Grutte Pier. Dat weer voor mij net makkelijk, dat is ook duidelijk. Maar ik denk dat het in belang is van het kampioenschap en het scootjesiel en van de IFKS dat die man toch deelnemen kan. De IFKS zoert dan het scootje terugjaarmatten onder Brodden Los. Maar het bestuur zei op zijn beurt dat dat haar een taak net is. Het kan het eens, nevens de reglementen. En boven dat wil de IFKS geen partij wezen in het conflict. Hoe spietig ze het ook vinden dat Delmer en Jelle Los net meidwaan kennen. De gebroeders Los waren de afgelopen jaren een buitengewoon gewaardeerde deelnemer. En dat is de geldt ook voor meneer Heerschop. Ze zijn allemaal evenzeer welkom. Het zou heel spijtig zijn als die gebroeders Los niet zouden kunnen deelnemen. Delmer Los had al onjoen het ek net op deze wijze te wollen. Verder wil hij in verband met het zakelijk conflict geen commentaar aan.